Okay. Dames en heren, hier komt poging 1. Testmode. Die ging snel, wat een kutding. Dat is een duwt wel. Hij gaat erin, dat durft, hey Fluffy, dat durft wel dat hij ook als zijn bek knalt. Ja, maar dat gaat vet goed, jongen. Ik wil toch wel even eten. Fluffy zegt hallo tegen de camera. Hier is Fluffy, dat doen we. Ik wil ook meeduwen. De drukker. Ik ga ook Ja, meeduwen. Ah, dat klinkt gewoon ranzig. Axel, dat klinkt gewoon ranzig. De drukker, ik bedoel. De drukker? Oh, de drukker. Ik loop druk, hè? Oh, dat gaat gewoon nieuw. Ja, dan nog Wacht even, ik wil een mooie. Ja, dat kan wel. Ja, shit, go. Hard. Oh, god.